Hey allemaal, tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Mr. Rhino en vandaag is het maandag. Vandaag begint de nieuwe Heidewoudweek weer. Ja, sorry, ik ben uit de bed. Ik heb gisteren geprobeerd om de vlog die ik donderdag heb gemaakt, bewerkt, maar het wilde niet opslaan. En dat is vet irritant. Mijn vader zei dat hij ook al zoiets had. Ik hoop dat het er nu verholpen is. Ik dacht, ik maak gewoon een nieuwe vlog. Ervoor in de plaats. Maar goed. Ik begin maar vast met de expeditie Robinson van afgelopen donderdag. Ja. Danny heeft Sander verslagen. Dus dat is hartstikke mooi. Daar komt mijn moeder met ontbijt. Zo, ik zit even lekker te vloggen. Bedankt. Zo. En Rian is naar huis gegaan. Toen ze werd weggestemd, werd ze aangeboden om naar afval aan te gaan. Maar dat wou ze niet. Maar ja, als ze niet wil, dan wil ze niet. Zo simpel ligt het. Oh. Sorry. In ieder geval. Ja. Ik ben net aan het buiten, dus ik ben enorm gaperig op dit moment. En vrijdag was de laatste ronde van de Battles in de Voice of Holland. Vrijdag beginnen de knockouts. Nou, ik zie jullie later, Rhino's. Peace. Zo, ik ben al een dik aantal uur op Heidewoud. Ik heb het zo druk gehad dat ik niet eens de tijd had om te kunnen vloggen, maar dat heb ik nu gedaan. Mijn mentor, mijn PB'er Cornelis en ik hebben om 12 uur een minuut stil te houden samen met de rest van Europa in verband met de aanslag in Parijs. Ja, het is gewoon echt verschrikkelijk wat die lui van IS ons allemaal flikken. Echt gewoon verschrikkelijk. Kom niet dat ze binnenkort bij mij op de stoep staan. In ieder geval, ik zie jullie later weer, Rhino's. Ik ga namelijk eten. Doei. Zo, ik sta hier in de fietstunnel vlakbij Heidewoud. Er is iets misgegaan in mijn schema. Waardoor ik boos werd. Dus nu ben ik hier in de fietstunnel. Zodat ik kan rappen en vloeken. Buiten gehoor afstand van Heidewoud. Weer een epic web battles, een Rhino. Gaan we dan. Epic web battle history! Justin Bieber! Versus Ludwig van Beethoven! Begin! Look what the cat dragged back from the dead, man! It looks like Chewbacca whipped his ass in your head!
Now the next Michael Jackson. You smell like Betty White. Here's some aspirin. You got your Bieber fever tonight. Because my voice is incredible and your music is terrible. We have a list to classical anyway. Even Elise wants to do me. And now that you are next to me, I can understand why they used to talk to play you in the movies. Sit down, son, and let me give you a music lesson. Ask Bach of God more cock to Smith the Wesson. Never say never, you'll never be forgetting. Of bet the masterpieces that will last throughout the ages. Your music gets you bitches on your Facebook pages. I'm committing verbal murder in the major third degree. My name is Beethoven, motherfucker. Maybe you heard of me. Not the Saint Bernard version, I'm the real OG. You wanna trade blows, you can't even hit puberty. I've got Kim Kardashian in my bed backstage. When's the last time your music got anybody late? I've got a concert at 5, so I don't know much time left. What else can I say? Your own music made you that. Oh, we'll spec you, but in Germany we don't hit little girls. And I'm glad I'm deaf so I can hear that piece of shit, my world. There's a crowd of males waiting to hear my symphonies. You wanna be the little one to usher here, show them to their seats. So. Pietser. Wat vonden jullie daar van Rhino's? Erg indrukwekkend, hè? Ik heb weer goed geoefend op die rap battle. Oh. Nu dat uit de weg is, ga ik weer terug naar Heidewoud. En dan gaan we naar het centrum om te winkelen voor mijn verjaardag. Tot later, Rhino's. Kijk dit, Rhino's. Een motherfreaking vieren flipping Ferrari. Is dat niet vet? En het is ook nog maar een proefritje. Check dat groene kentekenplaat. Hoe vet is dit? Even luisteren. We gaan daarheen. Oh. 40. Zo. Nou, Rhino's, dat was een vette Ferrari, hè? Ik was gelukkig snel genoeg om hem te kunnen filmen. Ik zie jullie straks weer. Het vinden van een code cadeau voor mijn verjaardag is een beetje moeilijk. Maar ik heb alvast wel wat voor Sinterklaas. Ah, daar is een Cornelis. Ja. Kom uit, geel, ik film gewoon mensen. Voorzichtig. Ik weet niet of ik hier in winkels mag filmen, dus ik zet hem nu uit. Later, Rhino's. Zo. De koopkeuzes zijn gemaakt. En we gaan er gewoon voor. Ik ben zo moe. Even op de muur leunen. Straks even ergens zitten. Nou, ik zie jullie later weer, Rhino's. Ja, Rhino's. Die aanslagen in Parijs zijn gewoon verschrikkelijk. Misschien heb ik er al over gepraat. Dat check ik later wel. Maar het is echt verschrikkelijk. Ja. Nu weet ik het weer. Ik heb er inderdaad al over gepraat. Nou, ik ben al een paar uur thuis. En verder het niet te filmen of te vloggen. Ik moet echt een keer beginnen met andere vloggers te kijken. Zal ik ze trouwens misschien gaan doen als ik boven ben en weer op de computer zit. Laat daar aan in de hoes. Zo, ik heb lekker GTA Online gespeeld.
Dat voor een groot gedeelte wel leuk. Maar goed. Ik stop de vlog hier, want ik weet verder niks meer om over te vloggen. Wacht. Ik hoop dat deze vlog wel wil opslaan nadat ik hem heb gemonteerd. En zo niet. Dat is er met mijn computer. Dan moet ik mijn vader vragen om het op te lossen. Heel erg bedankt voor het kijken naar deze vlog. Laat even een reactie achter. Geef even een blauw duimpje omhoog. En abonneer je gelijk even op mijn kanaal. En dan zeg ik nu zoals altijd. Later. Trouwens, koop heroïne.